goed. Maak je handen houden. Ja, dit is een Vollenhoversbol, een kleine platbodem. Ja, normaal gesproken varen wij altijd in Friese of op de Waddenzee. Maar ja, nu zijn we dus vanwege het weer zijn we maar door Friesland gegaan. Maar ja, het bevalt ons ontzettend goed. Het is heerlijk om hier weer te zijn. En ja, hier varen we mee. Vaart het wat fijn deze boot? Ja, hij vaart fantastisch. Ja, nee, het fijne is dat het ook op de motor heel goed te doen is. We hebben geen boegschroef of geen hekschroef. Maar het gaat uitstekend met alleen een schroefje achter gewoon. En het vaart heel goed. Ze heet EB16, dat is ook wel even leuk om te noemen, denk ik. Is niet alleen de boei bij Schiermonnikoog, maar is ook ons bedrijfje, dat heet EB16. Dus dat is ook leuk. En daar maken we weer van oude zeilen maken we tassen. Dat is misschien ook leuk om te vermelden. En de hond, heeft hij wat zeebenen? Ja, die heeft nou niet echt zeebenen. Ze is er al 2 keer ingevallen. Maar we hebben een zwemvestje gelukkig. Dus dat is wel heel fijn. En daarmee kunnen we hier met die hendel kunnen we er zo uit het water weer halen. Dat is wel fijn, want het is soms gewoon heel onhandig. Kunnen jullie haar weer uitvissen? Ja, kunnen we haar eruit vissen met de hendel. Ja, dat is echt nodig. Of met de pikhaak, maar dat hebben we nog niet hoeven doen. Maar dat, we kunnen... Een soort van zeehondje. Ja, een soort van zeehondje. Ja, precies. Ja.